Wat denk je iedereen naar beneden op de beat? Oké, here we go. Zakken komen basu. Zakken komen basu. Iedereen naar beneden. Zakken komen basu. Zakken komen basu. Mensen naar beneden. Zakken komen basu. Zakken komen basu. Iedereen horen, oké. Van links naar rechts. Voor naar achter. Oké dan. Krakeling. De mensen daarachter, de mensen daarachter. Ja, krakeling. De oma wil de string. Kom je maar eens in een ring. Krakeling. Krakeling. De oma wil de string. Mensen, zijn jullie moe? Zijn jullie moe? Willen jullie nog meer? Ja! Zijn jullie klaar voor? Ja, oké, gezelligheid, dit geen tijd. Jullie zijn nog niet begonnen. Dus jullie zijn nog niet moe? We gaan ze moe maken. Ja? Oké, muziek op de boys. Asani, we gaan even volgen. Asani muziek. Oké, zijn er Surinamers hier? Ja. Zijn er Nederlanders? Zijn er Antillianen? Zijn er Marokkanen? Zijn er Turken? Zijn er gezellige mensen? Oké, zeg hola, hola, hola. Luister, maar ik wil de Ben Boys niet horen, ik wil de mensen horen. Zeg hola, hola, hola. Zeg hola, hola, hola. En wat past op hola? Wat past op hola? Ik hoor jullie niet! Wat is er nou dat hola? Hola, de frisdrank. Alle mensen zeggen hola, frisdrank. Oké, mooi zo. Nu gaan we het anders doen, mensen. Ik zie dat er heel veel gezellige mensen hier zijn. En misschien wel een paraplu. Eigenlijk regen is zeker. Ja, oké. Als je weet dat je lekker bent, handen omhoog iedereen. Als je weet dat je mooi bent, handen omhoog. Als je weet dat je Surinamer bent, handen omhoog. Als je weet dat je mooi
Terima kasih.